Zorginstelling Pleurijn opende zondag onder grote belangstelling een kinderboerderij voor de bewoners van hun woongroepen aan de Winkelsteegseweg. Opening werd verricht door wethouder Renske Helmer. We hebben op het terrein van de Winkelsteeg vandaag een dierenweide geopend. Dat is een kleinschalige dierenweide die bedoeld is voor de cliënten van de Winkelsteeg, maar ook om mensen uit de buurt naar ons terrein te halen. En het is zowel een plek waar de cliënten in de vrije tijd naartoe kunnen, dus waar ze dieren kunnen zien, kunnen aaien, kunnen horen. Maar het is ook een dagbestedingsplek. Dus er zijn ook cliënten die hier voor het onderhoud, voor de verzorging van de dieren gaan zorgen. Dus het is een combinatie. Het is met onze cliënten lastig, met de doelgroep van de Winkelsteeg, om het terrein af te gaan. Dus we kiezen ervoor om mensen te lokken naar de Winkelsteeg. Dus daar hebben we meneer Vossek voor geopend. En dat is eigenlijk ook het doel van de dierenweide. Dus we proberen het terrein aantrekkelijk te maken, waardoor andere mensen ook hierheen komen en dus onze cliënten ontmoeten. Stichting CAP staat voor Centra voor Aangepast Paardrijden. En wij verzorgen het paardrijden voor mensen met een beperking van de mensen van de Winkelsteeg, maar ook iedereen met een beperking uit de regio kan bij ons terecht. Net zoals onze manege de Winkelsteeg ligt de kinderboerderij ook op het terrein van de Winkelsteeg. En wij verzorgen op de manege het paardrijden en hier op de kinderboerderij verzorgen wij de dagbesteding. Dus dat wil zeggen dat mensen die een dagbestedingsindicatie hebben en die het leuk vinden om te gaan met dieren, die kunnen bij ons terecht om de verzorging van de dieren op zich te nemen samen met begeleiding.